Welkom bij een nieuwe les Economie in 5 minuten. Ik ga het vandaag met jullie hebben over het tekenen van de vraag- en de aanbodlijn. Om een vraag- en aanbodlijn te tekenen heb je eigenlijk twee functies nodig. De vraagfunctie en de aanbodfunctie. De vraagfunctie komt in de basis eigenlijk altijd vanuit de mensen. En de aanbodfunctie komt eigenlijk altijd vanuit de bedrijven. Tenzij bij werkgelegenheid, daar moet je het omdraaien, gaan we nu niet over hebben. Dus we hebben de vraagfunctie en we hebben de aanbodfunctie. In de basis worden die vraagfunctie of die aanbodfunctie altijd gegeven. Nou, hier hebben we een voorbeeld van een vraagfunctie, min 10p plus 94. Nou, je moet dus eigenlijk het verband kunnen uitleggen tussen p en qv. Nou, dus je moet de p gaan invullen. Nou, ik heb hier willekeurig 5 getallen opgeschreven, 0, 3, 6, 9 en 12. En ik kan kijken wat het invullen van p betekent voor qv. Nou, als voorbeeld met de 0, min 10 keer 0 is natuurlijk 0, plus 94 is 94 natuurlijk. Als tweede, als we de 3 gaan invullen, min 10 keer 3 is min 30, plus 94 is 64. Nou, wat zie je hier gebeuren? Dat dit een dalend verband is. Des te hoger de prijs wordt, des te lager wordt de vraag. Is natuurlijk ook best wel logisch. Als we aan de andere kant de QA-functie kijken, dan hebben we hier staan 6p min 24. Ook hiervoor geldt weer dat je p, dezelfde getallen als daar, kan gebruiken en dus moet gaan invullen. En uiteindelijk als je P invult, krijg je QA uit. Ook hiervoor geldt weer, als we de 0 invullen, 6 keer 0 min 24 is min 24. Bij een prijs van 0 is het aanbod negatief. Is natuurlijk ook best wel te verklaren, want als iets gratis is, zijn bedrijven natuurlijk niet geneigd om dat aan te gaan bieden. We zien hier zelfs gebeuren, als de prijs 3 euro per stuk is, dan is, het aanbod ook nog negatief. Is de prijs 6 euro per stuk, dan wordt het aanbod dus positief. En dit is dus een positief verband, want des te hoger de prijs, des te hoger het aanbod. En dat is natuurlijk goed te verklaren, want als de prijzen van producten omhoog gaan, willen bedrijven er meer van gaan aanbieden of zijn er meer bedrijven die wat dat willen gaan aanbieden. Dus het verband tussen P en QA is altijd een stijgende lijn. Nou, vervolgens vragen leerlingen mij, ja, hoe moeten we dit, bijvoorbeeld die vraaglijn, dan gaan tekenen? Nou, je hebt eigenlijk twee uitkomsten als je dit hebt gedaan. Je weet wat het verband is tussen P en QV. Nou, je weet bij een P van 0 is QV 94. Dit is dan even een voorbeeld grafiek. We hebben op de verticale as de P staan, op de horizontale as hebben we de Q staan. We weten bij de vraaglijn dat bij een P van 0 is QV 94. Nou, deze as P is 0 en dan gaan we naar Q is 94. Ongeveer. De wiskundeleraren zullen mij verketteren nu omdat ik het uit de hand ga doen. Maar hopelijk vergeven jullie mij dat ik dit ga schetsen, anders wordt die video veel te lang. Dan hebben we gezien dat bij een prijs van 3 is het 64. Nou, gaan we op deze as naar de 3 en dan gaan we ongeveer even de 64 zoeken. Die zal ongeveer wel daar zitten. Dan hebben we bij een prijs van 6 hebben we 34 staan. Doen we hetzelfde. Bij een P van 6, nou, waar zal die zitten? Hier ongeveer. Schat ik zo. Bij een prijs van 9 is die 4. Nou, 9 hebben we hier. En dan hebben we dus eigenlijk meerdere punten waardoor dat wij onze vraaglijn als het ware kunnen tekenen. Nogmaals, op de toets, doe dit heel even met een lineaal en doe mij daarin vooral niet na. Als je dan de aanbodlijn moet gaan tekenen, ga je naar die onderste kijken, ga je precies hetzelfde doen. Alleen, ja, die negatieve heeft natuurlijk heel weinig zin om te tekenen. Dus bij een prijs van 6 is het aanbod 12. Nou, gaan we hier weer naar de prijs van 6 toe, gaan we hier naar aanbod van 12 toe. Vervolgens bij een prijs van 9 is die 30, gaan we hier naar 9 en dan gaan we hier naar ongeveer 30. Nou, nogmaals, je kan dat precies doen. En dan gaan we naar een prijs van 12 en dan is die 48, P is 12 en dan gaan we hier ongeveer naar 48. Nou, wat kun je dan zien? Dat deze lijn ongeveer zo loopt. Zet ook altijd erbij dat dat de QA-lijn is. Nou, wat zien we nu gebeuren? Dat er hier een evenwichtspunt ontstaat. En dat evenwichtspunt kunnen we natuurlijk ook berekenen. Want de evenwichtsvoorwaarde is QA is gelijk aan QV. In dit voorbeeld is het evenwichtspunt natuurlijk ook even zwaar. Nou, dat wil dus zeggen, de evenwichtshoeveelheid, dat je altijd zegt QA is gelijk aan QV. Als je dan deze twee formules erbij gaat zetten, dan kan je die natuurlijk wiskundig aan elkaar oplossen. 6P min 24 is gelijk aan min 10P plus 94. De min 10p haal je naar de andere kant, die wordt plus 10p, dus 6 plus 10 is 16p. De min 24 gaat naar de andere kant en wordt positief, dus wordt plus 24. 94 plus 24 is 118. P is dan 118 delen door 16, kom je uit op een evenwichtsprijs van 7,38 euro. En als we dan hier gaan kijken, dan klopt dat ongeveer wel, hè? Want hier bij de evenwichtsprijs, ja, dan zit hij rond de 7,50 euro zoiets. Nou, dus heb ik het best aardig getekend. En dan kun je dus hier aan de hand hiervan ook
de evenwichtshoeveelheid aflezen. Kun je natuurlijk ook berekenen door die evenwichtsprijs in een van die formules in te vullen. Nou, dat is dus eigenlijk hoe je heel simpel vraaglijnen en aanbodlijnen in een grafiek zet om het zo te kunnen analyseren. Nogmaals, bij de meeste toetsen wordt heel veel informatie al gegeven, hoef je dat alleen nog maar toe te passen. Succes met het toepassen, kijk vooral ook de andere video's en vergeet je niet te abonneren. Tot de volgende video.